Kijkers van Online Games, van harte welkom terug bij een gloednieuwe aflevering van Planet Zoo. We gaan weer lekker verder waar we afgelopen maandag waren gebleven, dus dat komt helemaal goed. Goed, we hebben natuurlijk hier weer een groot hok gebouwd voor de grijze zeehonden. Zullen we het maar even gaan noemen. Dus we moeten ook weer veel water hebben, veel, echt veel, dus dat gaat helemaal goed komen. En dus gaan we het proberen om het vandaag helemaal af te krijgen met het inrichten allemaal, zodat de dieren er ook er zijn. Dus dat is helemaal goed. Even kijken, deze ook verwijderen. Want dit hier zijn de pinguïns. Kijk, er zijn er een stuk meer. Dus dat is mooi. Ik wel een hoop lawaai. Nou goed, ja, want we moeten nu natuurlijk hier grijze zeehond. We moeten heel even gaan kijken. Wat ze natuurlijk hebben. Wat voor temperatuur leeft? Het is een min 15 en 26 graden. Oké. Het eet hier een hele vispijl. Dus we zullen ook weer het terrein moeten doen. Vijf. Zeven meter. Hier doen, dan is het. Als het goed is, is dit dan. Precies genoeg, dus we zullen even. Het heel klein doen en dan zullen we hier een grote doen. Dus dit mag echt. Heel klein zijn. Dit er af toe. Gaat het tussen, dat maakt mij niet zo uit. Maar ik denk dat dit inderdaad groot genoeg is. Dus dat ze even twee stukken hebben. Dit is zo goed. Uh,
Blijf. Zoeken. Grijze. Kijk, grijze zeehond. Oké, okay. Dat is dus echt. Alleen deze hebben, dus meer niet. Dus is. Zo. Dat had ik jou even niet verwacht dat het zoiets was. Kijk. Maar we moeten eerlijk gezegd wel. Dit allemaal zo netjes mogelijk maken. Nou, kijk, dan hebben we dit in ieder geval helemaal dicht gemaakt. En dat is het mooiste natuurlijk wat er is. Hij heeft natuurlijk hier. Dat zou erin kunnen. Iets. Kijk. Voor de rest, het gaat nog wel allemaal komen, denk ik. Die zetten we hier neer. Ook hier neer. Twee. Drie. Vier. Platform, dat gaat nog
ook nog allemaal komen. Ik zie dat dit al best wel iets groots gaat worden. Dus dat we daar ook zeker wat sproeiers en zo neer moeten gaan zetten. Is niks beklimbaar? Hier hoeft het sowieso niet. Kun je het gewoon op de nul houden, ja. Dat zou geen probleem zijn. Goed. Hoe moeten wij de dingen? Die moet gewoon terrein, verven, steen, glad. Dat is het dus. Dat is dus wat ik nu nodig heb. Ruimte. Dit is klein, dit is heel groot. Misschien dat we natuurlijk altijd nog iets extra's kunnen gaan doen. Laat het heel even op groter maken. Kijk, het gaat tenminste een stuk sneller. Want ze willen niet geen gras hebben, dat willen ze niet. Helemaal zo. Dan gaan we daar even water in doen. En, ik ga natuurlijk binnenkort het volgende hok bouwen. En dan ga ik kijken wat voor mooie dieren dat we natuurlijk nog de komende week natuurlijk gaan doen. En dan gaan we bijna de serie beëindigen. Dit duurt nog niet meer zo heel lang.
We zitten alweer bijna in november, jongens. Het gaat dus echt heel snel. Oh, dit is goed. De stroom en water te moeten neerzetten. Ik vind het zo goed. Water. We zitten in ieder geval op de stijger, dus dat is mooi. Waar zit die? Die zit dus hier. Ik zit te voeren, maar hij zegt dus niet dat het thuis is. Dus we gaan nu de dieren erin zetten. Althans, we gaan eerst even wat de stroom moeten we heel even hebben. We moeten natuurlijk ook heel even naar kijken. Watertemperatuur. Nou. Dat zou eventueel hier zo. Het zou hier moeten. Ja. Dus we moeten even wat omheiningen moeten bewerken. Oké, nou, faciliteiten. Waterverzuivering.
deze. Verwijderd kan worden. Die moeten we ook heel even verwijderen, want dan gaan we die even anders doen. Diepstroom. Ja. Kijk eens aan. Temperatuur 22 graden. 22 graden. En die blijft gewoon op 0. Dus daar is het gewoon lekker 0 graden. Dat is genoeg. Goed, dan gaan we nu de dieren erin zetten. Vier, wat is dat? Ik dacht dat al hier al wat problemen waren. Nou goed, maar zolang er al 12 dieren zijn. 12. Er zijn er 12, oké. Okay. Dat is helemaal goed. Deze kant is dus ook helemaal goed. Het is een beetje een kale gebied. Ik weet het nu. Maar dat gaan we ook wel fixen. Want ik wil hierna wil ik nog een hok daar langs bouwen. En daar willen we dus de reuzenotter in doen. Dus dat gaan wij dus de komende andere twee afleveringen voor gaan gebruiken. We gaan de dieren erin doen. Dierenhandel. Grijze zeehond. Zullen ze gewoon allemaal adopteren? Kijk. Alle dieren naar dierentuin sturen. Grijze zeehond. Nou, ze worden in ieder geval afgeleverd. Het lijkt hier bijna wel dolfinarium, dit zo. Nou, die gaan ook komen dus. Dat is goed. Ik wil dan toch nog heel even terug hier. Zo zijn. Gebruikt. Kijk, die wordt natuurlijk hier gemaakt. Is dat ver lopen? Oh nee. Klasse 3. Ziet ze ook niet. Ah, kijk, ze zitten allemaal hier. Dat zijn pinkers en die blijven echt gewoon staan.
zijn er wel, maar als je ze zeg maar. Oh ja, je kunt ze wel zien. Je kunt natuurlijk ook hier. Kijk, je kunt er helemaal zo eromheen lopen. Dus dat is goed. Vijf komma 87. Dat is goed. Hoe diep zal dit zijn? 3,45. Gaat natuurlijk nog komen. Ik denk van waar. Ik ga het hier zo belaten. Dit was natuurlijk wat moeite waard om natuurlijk naar te kijken. Ik ga het hier zo belaten, jongens. En dan gaan we kijken hoe we dat zo gaan aanpakken. Maar dat gaan we zo doen. Morgen gaan we hier een prachtig hok bouwen. Ook zo groot ongeveer. En dan zien we wel verder. Hoe het gaat, want aan deze kant kan ook nog een hok. Dus we hebben voorlopig nog wel nog een paar dierenhokken te gaan. Dus waarschijnlijk zullen we dit tot volgende week ook natuurlijk gaan doen. En dan gaan we kijken hoe we het allemaal gaan aanpakken. Ja, goed, kijkers. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor het liken. En tot morgen dan, jongens. Mazzel.